Robert van Tricht, voormalig governor van de Centrale Bank van Suriname, is gisteren veroordeeld tot een gevangenisstraf van 8 jaar en een geldboete van 500.000 SAD of subsidiair 16 maanden gevangenisstraf. De verdediging reageerde verrast op het vonnis. De zakenpartner van Van Tricht, Ashwin Agnew, kreeg 4 jaar celstraf opgelegd. De rechter is van mening dat het bewijs is geleverd dat Van Tricht in vereniging met andere medeverdachten, zoals de ex-minister van Financiën, Gilmore Hoefdraad, zich schuldig heeft gemaakt aan het ontvreemden van 2,8 miljard SRD bij de Centrale Bank van Suriname. Dat geld is uitgegeven zonder dat er een dekking was. Het accountantsbedrijf Orion, waarvan Van Tricht en Ashwin Agnew partners waren, wordt verbeurd verklaard. Het wederrechtelijk voordeel van €625.000 dat ze hebben genoten, wordt hen ontnomen en een aangeschafte Range Rover wordt in beslag genomen. Met het vonnis van 8 jaar ging kantonrechter Maitri Kulipsing iets lager dan de strafeis van de openbare aanklager, die van mening was dat Van Tricht 10 jaar achter de tralies moest verdwijnen. Onze nieuwsdienst verneemt dat de advocaten allen in hoger beroep gaan. Ze zullen dan andermaal de voorlopige invrijheidstelling van hun cliënten eisen.